Welkom allemaal bij Closing the Digital Gap, bij de derde workshop alweer. En deze workshop gaan we het hebben over LinkedIn marketing. Opsteken. Wat waren de verwachtingen toen jullie deze workshop zagen? Ik zal Jennifer, zeg maar. Ja, hallo allemaal. Ik heb al een tijdje dat ik dan interesse heb in IT. Maar dat is natuurlijk heel breed. En toen ik dit zag, dan kan je mooi van verschillende takken kan je wat te weten komen over IT. Kijken wat je ligt en wat misschien mijn focus op kan gaan liggen. Dus, en dat stuk begeleiding wat er ook vanuit jullie komt, dat lijkt me ook heel goed en interessant.